keer hebben we rappels van de tuin afhellen. Toen wiet nog wel aardig wiet. En toen nou, zit er hele prutte moeder om en die willen we nog een skimmeid zien. En wat gaat er dan maar hier op ons gebeuren? Een gedeelte houden we zelf en sommige verkeer kijk bij de dik. Oké. Dus je bent een aardappelboer? Ja. Ben je er met hier bij, jong? Ja, vorig jaar heb ik aardig volle rappels verkocht. En hij is dus een assistent? Ja, dat is Silke. En die helpt ook wel vaker mij op de tuin. En dan doen we daar samen. En dan is er nog een en dat is Reense. En die helpt mij ook wel hele prut. Oké. Maar die helpt hij op de tuin? Ja. Op de pop. Oh nee. Dat is bij de ijsbaan. Ben maar weer in. Jocht erop! Oké. Dit is boerenkool. Dit is sproetkool. Dit zijn biensies. Al deze plantjes, dit zijn andivieplantjes. En deze hier, de sproetkool, ekwer. En dit zijn wortels. En dit zijn biensies en dat is ook biensies en dat is rabarber. En vies dat al heel lekker? Net al je. Rabarber vind ik echt lekker. En wortels ook. En spruitjes ook wel. En alles vind ik op zich wel lekker wat je nou nog steeds, behalve die rabarber. Ja, maar dan mag ze het toch eigenlijk net verbouwen? Jawel. Hoezo? Een pak en pepper vind ik ook wel lekker. En dat is er eentje? Ja, dat is er eens. Dat is die maat. Ja, die helpt ook hele prutten. En hoe gaat het dan? Nou, dan ben ik bijvoorbeeld bezig met onkruid zieken en dan komt hij bij me. Of bijvoorbeeld rond rappels zieken en dan komt hij. En dan, als ik het bijvoorbeeld net goed doe, dan doet hij het een vaart goed het wom had. En dan kijk het, zei ik wat doen en dan doe ik het wel goed. Oké. Maar is dat net irritant of is dat iets leuk? Dat is juist leuk, want dan helpt het mij tenminste. Dus zal eerst het een beetje. Ja. En wat was. Oh, Eeuw, zit niet te lachen, joh. En wat was later worden? Dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk wel iets met tuintjes. Denk het ik. Ja. Nou. Mijn grote passie dat is hout in al zijn facetten. Hout keepje, hout schaven, hout zaaien, hout bewerken en nou, wat vreemde houtsoorten, wat aparte dingen. Wat nooit in de kachel gooit, daar zorg ik nog de waarde van in. Alles wat een beetje krom en briek is, vind ik mooi. Krom en brik. Krom en briek. Maar waarom dan nou krijg dat? Nou, dat had nog net. He, dus dit zie je toch helemaal net in een winkel. Ik denk, ik laat een oesteroen zetten, dat broek ik gewoon als handvetje. Dat is een stukje taxis. He, dit is een stukje beenwest. Dit is die taxis. Nou, en dat ga ik er helemaal uithalen. Ik ga het onderste stuk ga ik er aanzagen, het bovenste stuk ga ik er aanzagen, het middenstuk ga ik er uitzagen. Skeren, de bodem er weer opplakt, het deksel weer met scharniertjes erom. Nou, en dan krijg je als het ware een bakje, werd wat in kan, met de noes erom. Kun je hier ooit wel eens wat waarom vinden? Het meeste vind ik waarom, maar ik wil een spul dat ik ben kwijt. En dan keep ik het nee en dan met een paar dagen dan vind ik dat hoor ik wel weer. Dan ga ik weer twaas, joh. En die twa ben ik wel eens weer kwijt en dan ga ik weer draaien. Dus ik moet wel eens even sneupen.
Dit is bijvoorbeeld een stukje kauwrieswamp. Daar zet ik wel eens gezwellen onder. En dat zijn misvormingen. En die hak op een dag die tromitten zagen. En dan krijg je hele mooie structuren. En dan hak ik er een licht voefje bij. Als dit lakst krijgt dan krijg je hele mooie donkere kleuren krijgt. Nou, dat vind ik mooi. Als zoek je nou niks mee, maar dit vind ik prachtig. He? En hoe had dit? Dit is 40.000 jaar oud. 40.000 euro? Ja, 40.000 jaar had dat in een groen zitten. Als dit tromitten zagen, dan is het krek of... ja, hoe maakt het vergelijken? Of dus dat graaf iepen van Tutankhamon of zoiets om te zien van hoe zit dat nou van binnen alle griemen kwam. Dus ik vind het prachtig. Hier hebben we de kauwrieswamp. Dus ik kan het zo glad krijgen als ik weet net wat. Dit is nou een stukje van 6.000 hier. Een bakje van 6.000 euro. Een bakje van 6.000 euro. Nou, dit zoals ik wel eens in de dashboarden van de Bentleys en van de Rolls-Royce. Dit is konthout van het teakhout bij hem. Dus en dit truihoekje wat je hier ziet, dat is hiervoor. En dat ga ik wel in de werkplaats lezen. Waar heb je dat op snort? Het is niet gecertificeerd, laten we het daar maar even naar voren. En verder van de rest, ik weet nog wel meer te lezen. Nou, en dan haast een heel mooi bakje met een hele mooie structuur erin. En net rucht en slucht. En als dit in de lak zit, dan krijg je daar nou, dan wordt het mooi. Dat is mijn passie om te bedenken van hoe kan ik nou iets maken wat een oor net had, wat een oor ik net bedenkt. Misschien kan een oor het wel meisje, maar ik bedenk het. Ik ben de eerste daarin. Nou, en dat mag staan wijzen. Je mag de eerste wijzen. Ja, dat vind ik mooi.